Een ander punt wat daaraan gelieerd wordt, is de HOVA, de Wet op de overheidsfinanciering van Aruba. Ook specifiek gericht op Aruba. Daarin zijn twee zaken aan de orde. De eerste is de Rijkswet. De Rijkswet is in de Rijksministerraad aan de orde geweest. Het betreft een consensuswet en dat betekent dat alle vier de kabinetten daar toestemming voor moeten geven in de Rijksministerraad. En dat is ook gebeurd. De HOVA is vrijgegeven voor advies aan de Raad van State. Naast de Rijkswet, die besproken wordt in de Tweede Kamer en de Eerste Kamer in Nederland, moet er ook een landsverordening worden aangenomen. Die wordt aangenomen of niet aangenomen, maar in ieder geval besproken in het parlement van Aruba. En als die twee er zijn, de Rijkswet en de landsverordening, dan gaan ze gelden en niet eerder dan dat. Ik denk dat daarmee geïnvesteerd kan worden, niet alleen in de relatie binnen de vier, hè, want dat is wat de heer Eeman, premier Eeman moet ik zeggen, ook steeds benadrukt. Het is ook een investering in vier gelijke landen die samen ervoor zorgen dat het Koninkrijk nog beter gaat functioneren. Er zit ook een nadrukkelijke financiële component aan deze wet. Hij heet tenslotte ook overheidsfinanciering. Maar hij zorgt er namelijk voor dat Aruba kan lenen tegen dezelfde tarieven als waarin Curaçao en Sint Maarten dat kunnen. Namelijk tegen de Nederlandse tarieven. En er is geen land in de wereld die goedkoper kan lenen dan Nederland. Want wij hebben de allerhoogste status ter wereld. En dat is altijd ver onder de marktprijs. Bijna de helft van wat er op de markt wordt betaald. Dan is er heel veel discussie geweest op Aruba van hoe kan Nederland dat zomaar beslissen? En daar wil ik gewoon heel duidelijk over zijn. Dat is niet zo. In het Nederlands parlement wordt besloten over de Rijkswet. Maar aangezien er ook een landsverordening moet zijn, bepaalt uiteindelijk het parlement in Aruba of het überhaupt doorgaat. Want de landsverordening moet worden aangenomen, anders is er ook geen Rijkswet. Dus het tast op geen enkele wijze de autonomie van de Arubanen aan, van het Arubaans parlement of de Arubaanse regering aan. Daarom is de voorganger van premier Eeman ook gestart met dit hele proces. Ik weet dat zij nu een andere rol heeft en inmiddels iets anders kijkt naar de HOVA. Maar laten we duidelijk zijn, het is onder Wever Kroes is dit gestart. Het is afgerond tot nu toe onder Eeman. We gaan zien wat daarin gebeurt. Ik heb goed vertrouwen dat in Nederland Tweede en Eerste Kamer daarmee zullen instemmen. Maar het is uiteindelijk aan het Arubaanse parlement of zij met de landsverordening instemmen, waardoor de Rijkswet ook actief kan worden.